Okay, everybody, lie down on the floor and keep calm. Nou, daar gaan we dan. Ja, ze kunnen hem nog stilzetten. Hè? Nou, kom op. Ja, we gaan het redden. Hey. Ja, wat nou? Waarom? Jee. Zo. Nou, dat deed ik toch aardig charmant. Op concentratie. Zo.
Even kijken, deze kan... Zo lang vond ik hem eigenlijk ook niet. Nee, Ik had het- maar als kind lijkt alles langer dan... Ja, ik had al zitten. Ik las dat het 350 meter was. Ik denk dat het niet zo heel erg lang. Nou ja, maar ik zou zeggen voor een glijbaan of voor zoiets is het best lang. Ja.